Na 45 uren en een kwartier varen komt om 1 uur de weduwe hoe de finish. Maar aan boord de winnaars van de zwierenklasse van de strontrace. Maakt niet uit waar je eindigt. Een rondvaren en weer gewoon helemaal heel aankomen en alles gedaan hebben wat je moet doen en niet gedaan hebben wat je niet mag doen, dan is het goed. Eerste of laatste, maakt niet uit. Als je hem rondvaart, dan ben je winnaar. Maar jullie zijn echte winnaars. En als je dat als snelste van de rest doet, dan ben je nog je extra winnaar. Wij gaan nu bier drinken en dat zal niet zo lang duren, want dan vallen we om. En dan gaan we lekker slapen. Het publiek zegt van de middag benam een viskersboot binnenvaren voor de viskerijdagen. De allereerste boot en winnaar van de lichte klasse kwam midden in de nacht alone. 2:30. Zijn jullie niet helemaal kapot? We hebben net een paar uurtjes geslapen. In tegenstelling tot de hele race, dus ja, we zijn wel moe, maar we zijn vooral heel voldaan. Ze ben net de enigste niet wurg binnen. Ruit de Jong, oprichter van de strontrace en vuurtoerwachter, zie ik betiet op om het jacht in de vuurtoer om te dwan. We hadden nu de wekker om 1:30 gezet. En dan loop ik eerst even naar buiten, en ik kijk naar de lucht, dan weet ik veel wat. En dan ga ik weer naar binnen, ik doe die paar trapjes in het torentje. En, ja, en dan steek dan die vlam aan. Daar een paar gaskranen open en dan gebruik ik ping, zo'n Dus dan weten de jongens op boord dat er iemand op ze wacht. Ja. Nou ja, en het kantoor wacht op ze. En op kantoor moet ze nog volle lange wacht zien. We zijn nog niet klaar. We hebben een wedstrijdveld dat enorm uit elkaar getrokken is. Aan de voorkant hebben we recordtijden gezien. En aan de achterkant, het laatste schip in Warmond is pas een uur geleden vertrokken. En de wind kakt er een beetje in, dus het kan zomaar zijn dat die net voor de einddatum, dus vrijdagmiddag, binnenkomt.